Welkom bij Goede Podium. En welkom, staat hier ook op de vlaggen. Ook hartelijk welkom. We gaan hele mooie dingen doen hier, dus blijf kijken. We gaan kijken naar bunkers. We gaan kijken naar herten, naar paarden, naar ponies. En ook een werkleerbedrijf en noem maar op. Gaat u mee? Nou, we staan hier voor een zeer bijzondere bunker. Dat straks. Maar met wie heb ik het genoegen? Met Brian van den Berg. Goedemiddag. Goedemiddag. Nou, leuk dat je ons ontvangt hier. Want jij gaat iets vertellen over deze bijzondere bunker. Vertel. Nou, wij zijn hier bij Goede Podium in Groede. Het houdt in dat het eigenlijk een bunkerpark is van de naties. Die naties hebben hier gezeten. 250 man ongeveer. En hier bevindt zich de geschutsbunker. En wat houdt dat in? Dat houdt eigenlijk in dat daar het kanon in stond om vervolgens de monding van Westerschelde eigenlijk te bewaken. Ja, en dan heb ik hier ook een heel bijzonder bootje gezien. Kun je daar iets van vertellen? Dat klopt, dat bootje dat hangt hier aan het plafond. En met dat bootje hebben ze eigenlijk de start gemaakt van de slag om de Schelde. Oh. Daar zijn ze eigenlijk in Terneuzen mee begonnen. Daar zijn ze eigenlijk samen met de Canadezen en de Polen zijn eigenlijk samengekomen. En dan hebben ze een offensief gemaakt eigenlijk om de rest van Nederland en Duitsland eigenlijk te gaan bevrijden. Of richting Berlijn te stoten. Nou, dat sluit precies aan bij de film De Slag van de Schelde natuurlijk. Juist. Ja, en wat zien we hier nog meer binnen? Nou, daarboven hangt dan eigenlijk dat bootje. Sowieso, dat is al eigenlijk iets heel belangrijks. Want dan zijn ze eigenlijk door het mijnenveld zijn ze een weg gaan banen eigenlijk om naar de overkant te kunnen komen. Zodat Walcheren en Noord-Beveland bevrijd konden worden. We hebben hier eigenlijk een kleine tentoonstelling van de Wings of Victory. De Wings of Victory houdt eigenlijk in dat alle gevallen vliegtuigen in Zeeland, zal ik maar zeggen, hier in kleine vorm in kaart gebracht worden. Er staat ook nog een een Rolls-Royce motor. Die is neergestort hier in de omgeving. Dus ja, eigenlijk wel een heel leuk stukje tentoonstelling. En dan de laatste vraag natuurlijk. Je hebt een mooie schort aan. Wat doe je nog meer behalve leuke uiteenzettingen geven? Nou, wij hebben hier overlaatst hebben wij hier de langste stormbaan van Nederland hebben we hier gehad. 150 meter lang. Dat is eigenlijk ons... we zijn natuurlijk kind- en gezinconcept. Dus het houdt in dat iedereen is hier vrij toegankelijk of mag vrij komen, is vrij toegankelijk. Wij zijn zelf van 10 tot 6 zijn wij geopend elke dag. En wie zijn wij? Goede Podium. Dus Ja. het bedrijf waar ik heel graag mag werken. En dat heet het? Goede Podium. Het bedrijf heeft het hoofdkwartier. Ah, dat wilde ik even horen. Alsjeblieft. Oké, nou dankjewel voor dit interview. En smakelijk eten straks. Dankjewel Jan. Oké, Jij ook. Doei. Doei. Moetie, ik leef nog. En Heinz ook. De oorlog is voorbij. Wat vreemd dat je in je laatste brief laat weten dat je nog niets van Fatih hebt gehoord. Kus de kleine Lotte van mij. Detlef. Zo, dat was leuk in die klimtoren. Ik heb heel wat energie besteed. En ik heb iemand ontmoet en die gaat een interview afgeven. Wat ze ervan gevonden hebben. Ga je mee? Nou meneer, ik heb u hier ontmoet in deze prachtige toren. Mag ik vragen met wie heb ik het genoegen en waar komt u vandaan? Ik ben Jeroen en ik kom uit Vlissingen. Oké, van de overkant, helemaal hier naartoe? Ja, we zijn met de boot gekomen vandaag. Oké, en waarom hebt u dit gekozen, Goede Podium, om met een aantal mensen te bezoeken? Nou ja, we hadden het op internet gezien en we dachten, nou is wel leuk om eens te gaan kijken. Ja, Want we waren hier nog... Ja, heel erg leuk. Ja. Ja. En wat trekt u nou bijzonder hier aan? Nou ja, ik vind de bossen en die bunkers, ja, dat doet wel bijzonder aan. En er zijn ook leuke dingetjes voor de kinderen om te spelen. Shop Bibram. Goeiedag. Goeiedag, met wie heb ik het genoegen? Ik ben Arno Wensrink en begeleider van het werkleerbedrijf Hertenpark in Groede. Dat is een park waar mensen met psychosociale problemen begeleiding krijgen met als doelstelling om weer door te stromen naar werk. En hoe lang doe je dit dan? Dat doe ik 6, 7 jaar. En ik zie hier Shop Bibram. Leg uit, wat betekent dat? Shop Bibram, dat is een winkeltje en daar worden heel veel zelfgemaakte producten verkocht. En het is uniek, want het zijn allemaal producten die je nergens anders in de winkel vindt. Het is heel gevarieerd, elke dag is hier wat anders, want er gebeurt hier altijd wel iets wat je niet verwacht. Dus de dag is niet altijd helemaal voorspelbaar, net zoals vandaag. En hier zijn we bij de hertjes.
Willem, we staan hier bij de kippetjes en een haan, zie ik. Dat is een onderdeel van het werkleerbedrijf. Vertel. Ja, de dieren die hier dus in deze omgeving zitten, dat is een onderdeel van het werkleerbedrijf. Ja, uiteraard, en het komt zeker allemaal goed hier op het Hettenpark. Dus, en we hopen natuurlijk ook in de toekomst dat mensen ook weer meer gaan komen hier op het Hettenpark. Ook plus misschien ook werknemers die hier willen werken bij het werkleerbedrijf. Die kunnen zich dan ook nog eens een keer aanmelden. Dus we zijn zeker nogal mensen erbij nodig. Ja. Hij wil een groot dorpsrijk stichten en valt met zijn leger steeds meer buurlanden binnen. Groot. 14 mei wordt het centrum van Rotterdam volledig plat gebombardeerd. Wie steekt zijn vinger op om als eerste te zeggen wat je leuk vindt in een goede podium? Kom eens even. Wat vind jij leuk? Het springkussen. Het springkussen. Wie vindt er nog meer het springkussen leuk? Even springen, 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 springen. Wat vinden jullie nog meer leuk? Steek je vinger op. Wie weet er wat? Met de waterspeeltuin. Kom eens even mee. Met de waterspeeltuin. Dan gaan we allemaal even zwemmen. Kom. Hop, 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 hop. Wie weet er nog iets heel veel leukers? De bunker. De bunker. Kom eens even hier staan. Wat vond jij zo bijzonder aan de bunker? Omdat ze heel oud zijn. Hoe oud zijn ze, denk je? Zijn ze ouder dan ik of jonger? Ouder. Ja, iets ouder. Scheelt niet veel, maar goed. Wie vindt er nog wat meer leuk? Wat vonden jullie leuk aan die waterspeeltuin hier? Kom jij eens even, want jij was... Kom eens. Kom. Wat gebeurt er als je dat ronddraait? En dan gaat de dag die groot. Ja? En dan gaat de dag, als dat helemaal open staat, gaat het zo naar de sloot. Word jij ingenieur voor waterbouwkunde? Iemand voor de Delta werken, toch? Nou, nog een meisje. Ja, wil jij nog iets zeggen? Hoe heet jij? Kom eens even wat dichter. Hoe heet jij? Susanna. Suzanne. Geweldig mooie naam. Zullen wij dan nog even een liedje zingen? Wat zullen we zingen? Ik ben vandaag jarig. Happy birthday. Harder. Happy birthday to you. In de wei staat een koe. En die koe zegt I love you. Happy birthday to you. Nou, geweldig. Even een applaus. Want het publiek is hier toegestroomd. Dankjewel hoor. Nou, ik ben hier gestopt bij deze bunker omdat de Duitsers, die hadden natuurlijk alles gecamoufleerd. En nu leek het een gewoon dorp. En dat zie je bij de deuromlijsting en ook van de ramen. En dat leek dus van bovenaf of van veraf ook. Gewoon een dorp aangebouwd aan goede. Nou, we zien hier ook een prachtig speeltuig voor kinderen. We gaan eens even informeren wat ze ervan vinden. Hier naast die grote bunker. Ja? Mag ik jou vragen hoe dat je heet en hoe oud ben je? Ik ben Pip en ik ben 5. Ben jij 5 jaar? En waar woon jij? In Gemert. In Gemert, dat is in Brabant, hè? En ben je in Zeeland hier op vakantie? En met Ja. wie? Met papa en mama. Oké. En wat vind jij hier zo leuk aan? Dat we hier kunnen glijden. We kunnen glijden, hè? En heb je al leuke dingen gedaan in Zeeland? Heb jij ook al iets gezwommen Ja. in de zee? Ja. Geweldig zeg. En blijven jullie nog lang hier? Ja. Nou, groot gelijk hoor. En kom je nog een keer terug in Zeeland? Ik denk het wel. Nou, kun je eventjes zwaaien naar alle kijkers? Zwaai dan. Doei! Nou, dit was een zeer gezellige, maar ook zeer leerzame dag hier bij Goede Podium. En dit was weer een eentje op pad en ik ga weer verder in mijn eentje op pad.